Welkom boodskatten. This is the full moon and the full moon is in Waterman. Nou, oké. Dus ik zie heel veel geld, heel veel nieuwe start met financial status. Heel veel geld komt terug naar jullie boodschattenmensen. Jullie boodschattenmensen gaat even zorgen dat je ex-vrouw krijgt heel veel geld als je overlijden. Of je gaat even zo regelen dat je ex-vrouw geld best wel krijgen. Of je is een ex-vrouw, is energie van een vrouw, oké? Nou, nieuw start met je financiële situatie. Je wordt succesvol over een zeer negatieve groep van mensen dat have creëerd heel veel problemen. Je wordt succesvol over de family of a visgrave of Scorpion dat took heel veel geld om de volste benodigheid. En je wordt succesvol over deze persoon. Heel veel geld. Geld in de eerste week, geld in de derde week, geld in de laatste week. Nou, we gaan even bekijken de zonenergie, mensen. Nou, als je bent geboren, 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Mensen now recognize some sort of a foul play. And an end is here. There was some sort of a secrecy met secrecy in a group of mensen. Secrecy. This is the house of the 11th house, and this is group of people. Secrecy around a group of people now come to an end. Mensen is nou van op de hoogte wat een groep of mensen have samen gewerkt aan. Mensen now recognize an end is here for a visgrave of Scorpion. Mensen recognize that a young visgrave of Scorpion have heel veel geld opgelegd aan de volste benodigheid. De geld was niet voor deze person. A financial institution recognized that a visgrave of Scorpion have geld genomen aan de volste benodigheid. Deze person wordt gepakt. Deze bank of financial institution recognized that that was niet de juiste persoon, oké? En ze heeft nou data en informatie kunnen zien. Some sort of a new start and some sort of a bescherming komt voor een oude Taurusburger or a Stenbock person. Mensen now recognize that that is vrouw kind. Mensen nou is van op de hoogte wie is de moeder van een kind en dat is een oude Stiermark of Stenbock persoon. En ik zie dat jullie boodschappen mensen proberen het goed te maken en de kind te beschermen, oké? En de moeder, de kind en de moeder te beschermen. Sommige van jullie man gaat zorgen dat als je overlijden, dat je vrouw krijgt een huis en dat je vrouw of ik zie dat sommige van jullie man worden bewaken over je moeders geld. Oké, dus die gaat kiezen voor dat sommige van jullie man bewaart geld voor je moeder. Sommige van jullie man gaat zorgen dat je ex-vrouw wordt gesteund en financieel steun als je overlijdt. Oké, sommige van jullie recognize dat Stiermark of Steenbok vrouw was opgelegd heel veel geld en je gaat deze vrouw helpen om de geld terug te krijgen, oké? Vanwege door a bank financial institution recognized that the vrouw was opgelegd. A cycle is here voor een tweeling. Een tweeling heeft geld genomen en probeert dat some sort of a zaken was voor ze. En een tweeling heeft heel veel geld, of iemand heeft heel veel geld genomen en het was niet van ze. Dus een tweeling had co-create dat heel veel geld was en dat een zaak was voor ze. Een tweeling had geld geleend van een bank, heel veel geld en had nooit terugbetalen. Of een tweeling hebben gevraagd voor iets en hebben heel veel geld genomen aan de volste benodigheid. Oké, een cycle is over voor deze tweeling, omdat deze tweeling hebben niet de juiste manier deze geld gekregen, omdat deze tweeling hebben over de rok van iemand anders en niet op de juiste manier de geld opgenomen. En ik zie
deze person komt in heel veel problemen. De energie van secrecy, de moon en secrecy. Moon mensen, het is een situatie waar some sort of informatie komt uit over grote secrecy op de workfloor. A tower moment is here voor een tweeling. Die recognize de leugens en deceptiveness van deze tweeling. Die is nou van op de hoogte en recognize wat de tweeling gedaan. En heeft heel veel geld opgenomen om de volste benodigdheid. A tower moment komt op voor de zaak of een tweeling. En deze tweeling wordt ontslagen. Mensen nou recognize de logens en deceptiveness van een kreef en hoe een kreef aan heel veel geld is aangekomen of bijgekomen. Mensen recognize de oneerlijk spelletje van deze kreef en wat deze kreef heeft gedaan. Data en informatie komt uit dat een kreef heeft gelogen en heeft geld aan de volste benodigdheid opgenomen. De geld wordt gepakt en moeten best wel tijd ook doen als wel als terugbetalen. En nu, sommige van jullie, je ondernemer gaat oppikken en mensen gaat je nou vinden. Geld was, je krijgt geld om some sort of a new start met je ondernemer te gaan doen. Mensen recognize dat mensen hebben heel veel geld gestolen van je zaken of je ondernemer. En mensen hebben verbruik je ondernemen om te verdienen en geld bij te komen. It could be copyright infringement en dat soort dingen. En ik zie dat mensen gaat je helpen om de geld terug te krijgen. En dit is goed. A family krijgt een nieuwe start. En voor een jong, heel veel van jullie kunnen gaan trouwen. Oké, sommige van jullie dat had huwelijksproblemen. Een nieuwe start is here voor jullie. Dus als je bent een Sagittarian en je had some soort van problemen met je huwelijks, een resolutie, gewoon genezen, geluk komt terug. Sommige van jullie kunnen gevraagd om of geofferd een nieuw contract en dit is best wel goed. Dan zien wij dat er was some leugens en deceptiveness over heel veel geld. Mensen nou komen achter de waarheid over wie de geld is voor. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat er was zeer onheerlijk spelletje over heel veel geld en hoe mensen hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. Wat een kreef en zijn familie heeft gedaan en hoe een kreef en zijn familie hebben on de familie opgelikt heel veel geld. En ik zie dat een keihard stop is hier aangezet. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat de familie dat heeft de geld genomen was niet de juiste familie. Dames en heren, ik hou van jullie. Ik moet gaan. Namaste.